In Limburg gingen al zeker 500 jobs verloren in de transportsector door oneerlijke concurrentie uit het Oostblok. Oost-Europese chauffeurs zijn goedkoop en worden vaak uitgebuit door malafide transporteurs. En daar zijn ook Limburgse bedrijven bij. De Socialistische Transportvakbond heeft een lijst met 85 namen doorgespeeld aan de sociale inspectie en aan staatssecretaris John Crombé. Ook IKEA met een groot distributiecentrum in Genk gaat volgens de vakbond niet vrijuit bij de transportfraude. Iedereen ziet dat wel in het weekend geconfronteerd worden met wild parkeren, overvolle parkings langs autostrades, industrieterreinen waar camions langs de kant staan en waar die mensen dan langs aan een camion moeten verblijven. We nemen de proef op de som aan de E313 in Tessenderlo. Can I ask you where are you from? Romania. Oh, wait. Deze Roemeen neemt een pauze. In het midden van zijn vrachtwagen duikt een Tsjechische nummerplaat op. Achteraan prijkt een Belgisch kenteken van een Belgische transportfirma, zo blijkt. Even verderop stoten we op deze picknickende chauffeurs langs een truck. Slovenian driver. Non-stop Belgium, Slovenian, Belgium. Hier große pauze. Schlafen hier. Deze Poolse trucker blijkt te rijden voor een firma uit Zeebrugge. Praktijken waar ook Limburgse transporteurs zich aan schuldig maken. Ook de grote bekende namen, die niets ten laste kan gelegd worden en gebruik maken van de hiaten in de Europese wet. Tegelijkertijd zijn er ook echt malafide firma's bezig die met vooral postbussen in Oost-Europa werken en van daaruit het transport organiseren. Ik heb weet van opgemaakte duivenkoten waarin men mensen duwt en zo verder. Zielige en moeilijk te verteren situaties. Vaak gaat het om criminelen die bekend zijn en al jaren actief zijn in de Limburgse transportsector. Ook het Zweedse IKEA, dat gebruik zou maken van dubieuze transporteurs, ligt onder vuur. Een Belgisch transportbedrijf huurt via een Slovaakse dochteronderneming bij een Slovaaks uitzendbureau Slovaakse chauffeurs in. Die rijden van het distributiecentrum in Genk tot in de IKEA-vestigingen. IKEA zegt dat het geen weet heeft van inbreuken. De bona fide firma's die zich houden aan de lokale Tsjechische, Slovaakse, Roemeense wetgevingen, die betalen lonen van 1.000-1.200 euro per maand. De malafide firma's kun je minder dan de helft nemen. Regelrechte sociale dumping met gevolgen voor de tewerkstelling bij ons. We hebben dus moeten constateren dat sedert 2009 in Limburg van de 8.500 arbeidsplaatsen die er zijn in het transport voor arbeiders, dat er daar een 500-tal verdwenen zijn. De lijst van 85 bedrijven, waaronder ook Limburgse, ligt nu bij de sociale inspectie.